Het is dinsdag 18 februari, de dag dat. Heel Nederland rekenen hier op goud voor Sven Kramer. Bergsma is hem voorbij. Kramer moet het hoofd buigen. Maar dat Jorrit Bergsma die Orenvries de maar de haatprijs uitnaait. En dit is sportief verlies. Wat een klasse. En wij het in Bient hebben oer serieuze spultjes. Een heel goeioen en welkom bij Bient. De hele weekend doeken wij in het metersdikke dossier over Wiemoen in Friesland. Joet binnen we bij een boer die het als eerste een eigen wiemoenen hier. En die maakt nou wieken voor een groot wiemoenenpark in de IJsselmar. Het Windpark Friesland. Ja, een geweldig mooi ambitieus plan. Maar wij, zat ik al zei, bij Hoevenmaas centerstrijdsubsidie. Waarschijnlijk moest op het mar wel een centersubsidie hebben om u te kennen. Dus als dat park flink groot wordt, kost dat gewoon $1 miljard meer subsidie extra. Het is het oudste nog werkende gemaal van de Wraad. Het Wouda-gemaal op Lemmer. 2 keer in het jaar wordt het onder stoom zet om het personeel op te leiden. Van de morgen wie het wezen vier en voor het eerst mocht er ook een camera bij wezen. Ik ben er zuur een beetje jaloers op. Die wordt nou ik graag halen. Die wordt nou ik graag halen. En wanneer is het? Ik kom hier wel. Bij het opstarten zelf hebben we eigenlijk al een man nodig. Die helpt op dit moment al hier uit zijn eigen draaiploeg. Maar dat jouwt nogal een aardige belasting. Zeker dat je draaien moet vanwege het waar. Dan maar we eerst opstarten al een man en daarna krijg je de wachtdiensten. Om daar voor u wat makkelijker te maken, krijgen we assistentie van een aantal mensen voor u het wetenschap. Een van de zaken is er mooi net meer rood worden in het gemaal. Hey jongen, kom ik weer. Toen ik hem al bouwde in 1920 waar het stookte kolen. De oude kolenbunker is nog steeds aanwezig. In de jaren 60, in zo'n 60, is het ombouwd op olie en toen met deze tanks in Delft zetten. En mooi een simpel slottersysteem kun je even zien wat erin zit. Ik neem iedere dag de brandstof even op, dan weet je wat het verbruik is. Hoe lang ken je hem ermee? 400 kub. Eén tank? Pak een beetje 30 dagen. Maar één tank? Maar één tank, ja, dat er vol zit. Wat kost het? Ik een prot, hè? 67. 268. Ja, maar je krijgt er het van waarom. Ja, hier. Beter duur is net te krijgen. Je moet maar rekenen, het onderhoud van het gemaal is natuurlijk duurder dan een eigen gemaal. Maar het voordeel is, het is gebouwd in 1920. En we hadden hypotheek afbetalen. En dat scheelt aanzienlijk. Dus als je het op die manier besjuggen,
dan is het een relatief goed keepgemaal. Ik denk dat het voor iedereen geldt dat je altijd wel wat een gezonde spanning had, je het gemaal weer opstarten moet. En je ziet in de regel dat de spanning langzaam opbouwt naarmate je dichter bij het aanzetmoment komt. Ja, wil je dat nou zelfs echt roeken en shin, dan kan dat. Want het Woudegemaal is nog onder mij toons die iepen van beziekers. En dat je nou van het doel binnen om daar toch heen te gaan, dan ren je echt nog eens een keer de kans dat je de 100.000ste bezieker binnen. Hartstikke leuk. Ja, Jorrit, Sven en Bob binnen Joen Ek van de partij. En wat een feest zal dat worden. Het Holland House. Alle dagen is het maar 400 man stief uitverkocht. En als je de werkje maait, dan is dat een hele grote eer. Ze ek van Bas Drijfhout uit Haas en Jildo Tolsma van Oude Haske. Ze ben uitgekozen om dik 2 weken lang te werken in Sochi. Roelof de Vries die hier wil nog een pilsje en gong op visite. Goedemiddag, ik ben Bas Drijfhout, ik kom uit Haas en ik werk in het Holland Heinekenhuis als Customer Service Agent. Welkom. Mijn naam is Jilda Tolsma. Ik ben verantwoordelijk voor de ticketgifting in het Holland Heinekenhuis. En daarnaast mag ik de gasten van Heineken begeleiden in het Olympic Park voor bijvoorbeeld 3 dagen. Hier is die kaart. Alsjeblieft, en volle plezier. Dankjewel. Veel plezier in het huis. Dit is de Medal Celebration Hall. In deze hal worden de sporters gehuldigd. Ze komen via de Legendary Lane komen ze het podium op. Dan krijgen ze een plakkaat uitgereikt, goud, zilver, brons. Vervolgens hebben ze een klein fotomomentje en daarna leggen ze hun plakkaat neer in de Legendary Lane. En daarnaast kan er natuurlijk een biertje worden genuttigd en wordt er mooie muziek gedraaid. Dit is de ijsbar en je kan met een extra koud biertje bestellen. Een breed assortiment, dus hier komt men graag. Dit is het foodcourt. Hier kan men lekker Russisch of Nederlands hapje eten, waaronder een hutspot. Daarnaast kan men op de tribune lekker genieten van de wedstrijden.
Dit is de Olympic Club en in deze ruimte ontvang ik de gasten van Heineken. Een ruimte waar men zich echt toucheert. Het is een huisschema-effect. En ja, hier kom ik de atleten, sponsoren en iedereen die genodigd is. Ja, en wat een feest zullen het weer. Maar Jorrit en Sven die moeten absoluut net te volle drinken, want we willen ook nog goud hebben op de oorlossing vanzelfs. Ja, ze staan jonken een pleert, krek boeten het dwarp of Saus bij Omroep Friesland, deun voor Usruut. Wie moen? Ze staan overal verspreid door Friesland. De provincie wil dat dit verhoort. De losse wiemoenen op het platteland verdwijnen en komen bij elkaar in een cluster op de IJsselmaar. Halbe Klienstra van Cubaat wie de eerste in Friesland met een eigen wiemoen op het team. En wat hij nou vindt van die plan, jij nou. Het gaat net goed met het klimaat en de fossiele brandstoffen raad je op. Daarom had Europa hem zelfs het doel gesteld dat 14% van alle verbruikte energie door zijn wezen maakt in 2020. Wienenergie levert een wichtige bijdrage aan het uitvieren van deze doelstelling. Om dit te realiseren is onder andere het project Windpark Friesland ontwikkelen. Dus het liedse been boeten wij al met grote lappen kuilplastic. En dan filden we dat we het net haren konden en dan lieten we dus mooi slepen door de wien. In 1994 kregen we de eerste subsidiebeschikking en weer de eerste molen gebouwd. Dit is dus de tweede molen, die eerste molen het zeer niet draait. En de tandwielkast wie ik behoorlijk versleten, maar en toen konden wij een 3 keer zo'n grote molen krijgen. Dus toen gingen we van 225 kilowatt naar 750 kilowatt. En die is nou die wordt dit hier echt zien hier. De eerste molen, daar kreeg een investeringssubsidie. En door wie het zou nou, dan komt zo'n beetje correct uit. En uit ideële motieven doe ik heel sterk zijn, dan willen we die molen hebben. Tsjernobyl weer net zoveel daarvoor gebeurd en we willen die molen hebben. En gelukkig ging de prijs van de stroom hield het omheen. Dus op eerst maken we er nog helemaal een leuk stukje inkomen uit. De naaimolens, die van 2004 wie al heel oud, daar wie geen subsidie op. Maar de stroomprijs wie subsidieert, die wordt onvuld tot 11 centen. Nu is het weer oors. Nu is de subsidie onvregen en als je een beschikking krijgt, dan kun je 7 centen krijgen of 8 centen krijgen. Dat hangt het ook van West-Sist. Ik ga er hiervan uit dat die molen eigenlijk voor 7 centen draaien moet. En dus die naaimolens ben ik weer volle grutter. Ben ik weer rendabeler en die kan al voor een cent als zo'n draaien, dan moest er een stukje rendement uit halen kunnen. Maar het is net meer zo wild dan de oren het zien hier. Windpark Friesland, ja, een geweldig mooi ambitieus plan. Maar als voorzitter van de Vereniging van Windturbine-eigenaren Friesland zie ik uw belang hier in Friesland. Dat is zo volle goedkeper. Wij zat ik al zei bij hoeveel maar centen strijdsubsidie. Waarschijnlijk moest op het markt wel een cent subsidie hebben om u te kennen. Dus als dat park flink groot wordt, kost dat gewoon 1 miljard meer subsidie extra. Dat kunnen we volle beter besparen. En boven dat, als wij het hier in Friesland maar ook goed kennen, met alle Lietse parkjes, fjouwen dat zien moos. Dan horen we alle yield in Friesland. En bij Windpark Friesland gaat zeker de helft van dat yield wat er uitkomt van de revenue. En dat zal naar plakken boeten Friesland belanden. Nou, hier in Friesland hebben we al wat een achterstand. Het is zo volle beter wijze om dat yield alle hier in de gemeenschap te houden. Morgen in uw serie reportages over wienenergie, de visie van lector wienenergie Gerard Schepers. Ja, wat zien jullie? Begoen maar wat gegriem op zijn computer. In zijn studentenkamer is voor Tim Laning uitroen op een serieus verhaal. Zijn bedrijf Grendel Games tekent morgen een overeenkomst met onder andere de Friesland Zorgverzekeraar en het UMCG in Grains voor de ontwikkeling van saneemde Serious Games waar in de Zwaag. Ja, welkom Tim. Dank. Dat is denk ik wel even een mooi moment. Dan wist zien jullie begon ergens te knutselen en dan
Er zijn zoveel partijen die hebben interesse voor wat op betocht is. Hoe viel dat? Ja, dat is fantastisch. We hebben daar met z'n allen heel hard aan gewerkt. Inderdaad, inmiddels meer dan een decennium. En het is ontzettend fijn om die erkenning te krijgen, maar ook nu te kunnen werken aan samenwerkingsverbanden waarmee je het medium echt tot een hoger niveau kan tillen. Neem maar even mooi naar die hoes, die studentenkamer. Wat gebeurde daar? Nou, dat was een hele kleine kamer aan de Harlingerstraatweg. En daar zaten we met heel veel mensen in. Dat waren op dat moment eigenlijk iedere dinsdagavond kwamen we met een groep gelijkgestemde mensen bijeen. Allemaal mensen die graag computerspelletjes wilden bouwen, maar tot de conclusie kwamen dat er in Nederland heel weinig opties voor waren. Dus zijn we maar gewoon voor onszelf begonnen. En dat begon rond een uur of 5, 6 met koken. Gezamenlijk eten, bordjes op schoot. En iedere week had iemand iets anders, iets nieuws gemaakt of een onderdeel van een spel wat we wilden bouwen. En dat was een ontzettend leuke tijd, maar het was heel moeilijk om dat te zien als een professionele ontwikkeling. Ja. Het is mondjesmaat, zeg maar, uitgegroeid tot een echt bedrijf. Maar hier is het verwachten? Dat er iets in ziet waar andere partijen van seizoen, ja, dat willen we? Ja, dat denk ik wel. Ja. Altijd in dat gevoel om. Ja, we hebben er ook altijd volop ingezet. Wij denken dat dit medium nog veel verder kan groeien. En we hebben daar dus heel hard aan gewerkt. En inderdaad met het geloof dat het ooit groter zou worden dan wij op dat moment voor ogen hadden. Ja. Even een paar stappen zetten, want het begon dus mooi. Gewone spulsies. Zoals mijn band spelen met Angry Birds, denk ik. Ja, dat is wel een geweldig spul. Hè? Dat zou het wel binnenwest hebben. Maar neem eens wat. Wat heb je makken? Diamond Dan en The Towers of Treasure. Dat was een entertainmentspel wat het goed deed op de PC en op de Mac. We hebben gewerkt aan Diatomic voor de Nintendo Wii. Was ook een ontzettend leuk spel om te bouwen. Ja, meer van dat soort dingen. En dan komt er op een gegeven moment een stap naar serious games. Dat ben dan speeltjes die je dwang in, maar ook nog een functionaliteit voor een beroep of van mensen met een ziekte. Wanneer kwam dat moment? Als toch daar zit wat die? Dat was eigenlijk een toevalligheid. Op een gegeven moment waren we bezig om voor een van de entertainmentproducten te motion capturen, zeg maar, lichaamsbewegingen op te nemen. En toen kwamen we in aanraking via het bedrijf wat dat deed, Motec Entertainment Amsterdam, kwamen we in aanraking met spellen specifiek voor de revalidatie. Daarvoor waren we al bezig geweest met computergames om mensen te leren werken in een machinekamer van een groot vrachtschip. Er waren al wat dingen voorbij gekomen voor simulatie of zo? Ja, dat was echt een simulatie. Voor het Maritiem Instituut op de Schelling, Willem Barends, ook onderdeel van de NHL Hogeschool. En er waren al wat dingen langsgekomen voor het bewaren van cultureel historisch erfgoed, voor musea en dergelijke. En dat vonden we allemaal hartstikke leuk, maar met de zorg kwam echt onze roeping naar boven. Daar kunnen wij wat voor litten, want dat is toch wel een heel bijzonder project. Het fragment wat wij zien litten komt uit een documentaire, wordt Snijnbuis op Omroep Friesland uitgestuurd van Frieslanddoc. En daar zorgen we dat een chirurg ondergang is. Maar een hele moeilijke ingreep. En dat kind trog Jim speeltjes. Zullen we even zien? Ja, graag. We zijn hier in het Skills Lab van het UMCG. En hier hebben we een opstelling staan waarmee je hele basale oefeningen in kijkbuischirurgie kunt doen. Je oefent hier bijvoorbeeld in dit geval waarbij je een strootje door een ring moet halen. Waar het bij het spel om gaat is dat je de basistechniek dus leert. Dus al die gekke bewegingen van je instrumenten. En daar heb je geen menselijk lichaam bij nodig om dat uit te testen en om dat aan te leren. Dus dat hebben we juist bewust gedaan bij het spel. Dat we niet in het menselijk lichaam terecht zijn gekomen. Maar hebben ze een spelomgeving gekozen. En dat geeft je dus een enorme ontwerpvrijheid, want dan kun je dus een totaal andere wereld maken die veel leuker is dan het menselijk lichaam ooit is. Het menselijk lichaam is wel heel spannend, maar nooit echt leuk. Nou, het grote voordeel is dat ze dan via al deze trainingen van tevoren heel makkelijk, intuïtief, eigenlijk gevoelsmatig met die instrumenten overweg kunnen. Dat als ze deze beweging maken, dan weten ze aan de binnenkant wat daar gebeurt. Terwijl dus een assistent die nu net binnenkomt op een OK, als hij niet getraind zou hebben, ja, dan moet hij iedere keer kijken naar het beeld en het instrument doet dat. En dan moet je er weer een beetje bijpassen en aansturen. Terwijl als je goed getraind hebt, dan gaat dat allemaal automatisch en gaat dat gevoelsmatig.
Ja, ik heb die documentaire, een prachtige documentaire. Get hoe de volslijne game wordt in Friesland, want die is grut. Daar kun je misschien naast nog wel even hebben. Maar eerst dit voorbeeld. Hoe vaak moet ik nou als chirurg thuis zitten te oefenen dan maar van die dingen om dit goed te kennen? Nou, als het goed is, zoveel mogelijk, want je wordt er steeds beter in. Het is ook bewezen dat naarmate als een chirurg, een ervaren chirurg, 10 minuten voor de operatie een warming-up doet door een spel te spelen. Maar dit. Dus maar die gekke poppetjes die... Ja, precies. Dat hij dan vervolgens beter zijn werk doet. En dat heeft alles te maken met diepteperceptie, oog-handcoördinatie, al dat soort dingen. En dat traint ons spel dus inderdaad. Dat is, Dit heeft opentocht. Nee, dat hebben wij als bedrijf. Ja, je als bedrijf, maar Ja, dit komt uit teamgeest. Hoe is dat voor jou? Wat zit dat voor jou om te zien dat nou ja, misschien wel levens maar redden kunnen, of in ieder geval het makkelijker maken? Ja, wat voor ons ontzettend leuk is als bedrijf en voor mij als ontwerper, is dat je praat. Bij elk project praten we met andere projecteigenaren eigenlijk. Je zag nu Henk de Kater Hoedemaker, die chirurg, die had precies in zijn hoofd wat er mis was met de bestaande simulatoren. Die ergerde zich kapot aan het feit dat niemand met die dingen trainde. Terwijl er wel heel veel geld aan was uitgegeven. Want die wiende wel. Alleen nog dan maar het hele onnozele, maar dat tritsie toch een... Ja, dat soort dingen. Maar die heb je dus ook digitaal. En dat zijn echt simulatoren, maar die vinden mensen dodelijk saai. En ze zijn niet realistisch. Ze ogen in eerste instantie heel realistisch, maar als mensen er een tijdje mee spelen, dodelijk saai. Dus die zijn op zoek naar een ander soort spanning. En samen met Henk zijn we met het hele team zeg maar, op zoek gegaan naar een manier om dat leuk en spannend te maken. En dan kun je beter een Nintendo-spel maken dan dat je een doodsaai... Ja, want die chirurgen vinden het dus echt leuk? Ja, hartstikke. Ja, het is ook ontzettend leuk om te merken. We zijn echt de hele wereld over geweest. En overal zijn de reacties hetzelfde. Van grote endoscopie, chirurgie, conferenties in Wenen. Waar je echt praat met oudere chirurgen, waarvan iedereen zei, ja, die vinden dat niks. Maar dus wel. Die doen het wel. Ja, absoluut. Ja, bijzonder. Ja, dan kom ik voor dadelijk bij het zakelijke aspect. Want het is natuurlijk hartstikke leuk, iets bedenken. Ja, maar je bent een bedrijf, dat moet ik wat opsmieten voor zelfs. Ja. Nou heb je hem dus het UMCG die het in je investeert en ik, de Friesland Zorgverzekeraar, die nemen een belang in je. Ja. Waarom is dat nodig voor je? Waarom dat nodig is, we doen dit werk al 10 jaar, maar wat we wel zien is dat het gaat uiteindelijk om de eindgebruiker, om de consument, de patiënt, de mensen thuis, de particulieren. En we hebben heel lang dit werk gedaan, al door voor instituten of in opdracht van universiteiten. En waarbij blijft, is dat al dat onderzoek uiteindelijk niet resulteert in een product wat marktwaardig is. Dat heeft ook te maken dit net? Kun je dit net ja, vergeten? dit wel, dit absoluut wel. Ik zou zeggen, zie je toezen naar ziekenhuizen, maar dit had die al eens zo'n apparaat keepje? Dat is ook precies de gedachte erachter, maar dat is niet om arrogant te zijn, maar dit is wat dat betreft een unicum, dit product. Ja? Als je kijkt naar serious games wereldwijd en naar het kwaliteitsniveau, dan ligt daar nog steeds een kloof tussen entertainment games en serious games. Maar dit is het beste wat er op dit stuit in de vraag is misschien wel? Ja, vind ik wel. Ja, en dat is niet omdat en dat blijkt dat Google het hij uitnoegen om daarover te vertellen. Ja. De hele verhaal toe. Het is prachtig dat het uit de uitkomst. Maar nou even de financiële zaken. Ja. Want uiteindelijk heeft dan nog een stukje van die bedrijf verkocht. Ja, samen met mijn vernoten. Een minderheidsaandeel. Ja, maar gaat het om miljoen? Het gaat om een substantieel bedrag. Dat is er aardig voor een vakantie pikken. Nou ja, nee, dat geld is natuurlijk niet voor ons persoonlijk. Dat geld is echt om de onderneming te professionaliseren. Dat doen we ook. We hebben extra personeel aangetrokken, waaronder ook een nieuwe game designer. Een mevrouw, Pamela Kedo, die ontzettend goed is in haar werk. En je zit nodig in de blokje sport, maar dat kunnen we een hier misschien wel een mooi grut pand worden ergens ons? Ik zou nooit uit de Blokhuispoort gaan. Nee, voor geen goud. Nee. Het leuke van de Blokhuispoort is, vind ik, dat het is een fantastische samenkomst van mensen die allemaal goed zijn in hun eigen discipline. Dat komt daar allemaal samen en dat is een fantastische smeltkoers om dagelijks zeg maar, in onder te dompelen. Oké, maar als we nou even, ik ging er net al lang op want heeft al praten, daar wil ik niks over vertellen hoe die cijfers is. Maar toch, als je nou 10.000 van dit soort spullen verkepen in €100 misschien wel. Nou, wel meer. Wel meer. Dat zou in potentie zou dat zou de kennen. Ja, dus dat kist binnen, dat is miljoen binnen. Dus. Het interessante aan dit product is, en dat is wat een heleboel mensen niet zien, is dat we hem aan de ene kant kunnen verkopen aan de chirurg in opleiding en die chirurg in trainingscentra. En aan de andere kant gewoon als entertainmentproduct. Wij geloven dat de spellen die wij bouwen, er zit geen onderscheid zeg maar, in de entertainmentwaarde en de serious gamewaarde. Je leert als het ware onder water. Terwijl je het stiekem niet door hebt dat je vaardiger wordt. Maar dus zij is een hele grote markt. Zij is de oren begonnen. Bill Gates is daar begonnen. De man van Apple is daar begonnen. Ja. Dit ontstaat dus in Friesland, in Ljouwert. Is Ljouwert een nieuwe Silicon Valley? Ik zou niet willen. Ik hoop van niet. Want Silicon Valley vind ik niet zo'n goed voorbeeld. Nee, maar wat is het dan wel? Nou ja, ik zou het willen vergelijken met Austin in Texas. Dat is
soort Silicon Valley met dit verschil dat mensen op een nieuwe manier met elkaar samenwerken. Dus ik kan bepaalde dingen, jij kan bepaalde dingen. Wij zoeken elkaar op en we hebben dan voor een bepaalde tijd een samenwerkingsverband. Daar komen goede dingen uit, maar daarna ga jij weer jouw kant op en ik weer mijn kant op. En zo verspreidt dat zich, zeg maar, via een distributed network, zoals ze dat noemen. En dat is een ontzettend interessante manier om in de nieuwe economie dingen te doen. Ja, want ze hebben het hier in Friesland altijd hoe suvel, hoe vette technologie, maar de games? Ja, die zijn hier ontzettend goed. We hebben hier een bloeiende, florerende industrie. Die heeft wel een paar klappen gehad, daar kunnen we heel eerlijk over zijn. Maar het gaat fantastisch en we hopen dat we dat nog jaren volhouden. Okay. Nou, succes morgen. Wat ondertekening en het stukje foutje van je bedrijf, maar dan krijg je denk ik een heel soort rond om te investeren, mooie speeltjes voor. Ja, absoluut. Er komen een heleboel mooie dingen uit. Oké, Tim, die gedaan. Ja, de documentaire hoe de louter game-industrie is sneun te morgen te zien op Nederland 2 en snijdt joen bij Omroep Friesland. En dat is dan Friesland Doc. Ja, dit wie bien van nou. Morgen te gast de heren van Oranje, mooi Bert Hering en Peter Groot-Kormelink. En wil je ook nog wat waarom zien van Joert? Dat kan. Zorg dan even op onze website omroepfriesland.nl, Twitter of Facebook. En van nou nog een hele noffelkio.